Zo, hoog en droog. Deze toer, de Belvedere, die staat in Oranjewoud, vlakbij het Jernveen. En dat is te viervoet om de zee te kennen. Maar dat wie vroeger oors. Als ik een reis door de tijd maatje kon, een paar 100 jaar verlien, dan stie je het grootste pad van Friesland onder water. En dan kwam de zee er haast om daar. Wist nog van de vorige keer dat het grootste pad van Nederland leger leidt als de zee? Als er geen zeedieken en duinen wien, zou de meeste groen van ons land onder water komen te lezen. Friesland zou zelfs helemaal onderstroepen. Nederland is ommers een deltagebied. Dat betekent dat we onder uiteinlezen van een groot rivierengebied in Europa. In al die honderden jaren dat de rivieren deze kant uitstromen, is Nederland vormen. Even waarom naar een kaartje van ongeveer 1000 jaar verlien. Kist voor Sjen dat Friesland nog net echt een mooie rjochte kustlinie hier. De zee sloeg grote inhammen in het land en kist je voorstellen dat elke flinke storm weer van grote oerstreming zorgde. Want er waren geen zeedieken die de zee keerden. Even voorbij Nederland, in Duitsland, ben nou nog altijd plakken te vinden dat het er nou nog ongeveer zo uitziet als dat het destijds in Friesland west hebben had. Wat op die beelden action kest, is dat de huizen bouwd binnen op heuveltjes, op terpen. Nou, die terpen binnen net vanzelf kwamen, die hadden meesting maken. Om haar te beschermen in het geweld van de zee, hadden ze die terpen gebouwd om op te waaien. Bij een flinke storm stroept dan het land onder water, maar hadden ze zelfs droege voeten. In een heel soort Friese dorpen kist die terpen nog waarom vinden. De tjerken en een paar oude huizen staan meestal op zo'n heuvel. Friesland telt zo'n paar 100 terpen. En de hoogste die is hier, in Hegebeinten. Nou, die is ongeveer 8 meter hoog. Nou, dat is nogal wat. Je hoort de dij. Dan kerst mij een grote kraan en een shovel in een paar dagen zo'n terp bouwen. Maar dan moest iets intinken dat dat gewoon met een krode en een scheppen dwam mast. Zij dat doet dus iets al geen. Er waren nog geen machines. Hegebeinten, dat ligt vlak bij de zee, dus hier wie het hut nodig om terpen te bouwen. Maar nu geven we naar een heel oorplak, midden in de provincie. En ik hier stiet de tjerken op een terp. En dat wilde ik in Raad ben. Nou, Raad is zo'n trijkwartier van een zeediek af. Toch hebben ze die terp hier gebouwd. Dat ze mat wel de dreiging van het wetterveld ha. Nou, dat klopt het ik wel. Want zo'n 1000 Ierlien, die hier de Middelzee. En die zee die hier zag, omdat die dwest toch het midden van Friesland streemde. Op deze kaart kist dat goed zien. De Middelzee roen vlakbij Ljouwertlands naar het zuiden ta, hielendal onraad ta. Zo splitste de zee Friesland in 2 patten. Het gebied links van de zee hield Westergo en rechts van de zee nemen ze Oostergo. Deze naam kist nog altijd waarom vinden in Friesland.
En vanzelf streemde ik die Middelzee bij Minwaar oer een grut part van het land hierheen. Op een bepaald stuit hien de mensen haar nocht van die oerstremings. Oké, op die terpen wennen ze dan wel droeg. Maar het land kon ze naar wers aan oerstreming vaak een heel skof net broeken om het eten te verbouwen of het vee te weiden. Het wie zelfs heel vervelend. En toen betochten de mensen dat ze maar beter geen terpen meer bouwen konden, maar dieken. Die dik die bouwden ze om de Middelzee heen, zodat het land erachter droeg bleven koen. Nou, wie het bouwen van zo'n kilometerslange zeediek zelfs volle moeilijker als het bouwen van een terp, maar na verinventiert slagen dat toch. En zo ontstien in Friesland de eerste zeedieken. Die Middelzee die is er net meer. Maar die dieken die kerst nog altijd waarom vinden, midden in het land. Dit jaar is een hele bekende, de Slachterdiek. Maar als het goed is, dan kerst nog een heel soort van die oude, bochtige zeediekjes waarom vinden in Friesland. Troch de zeedieken waard net alleen nog het land erachter te beschermen, maar luts de zee hem ik hield iets verder waarom. Zo konden de mensen hield iets meer land op de zee winnen en dan weer naar je zeedieken onlezen. Je kent het heel mooi zien. Ik ren hier op zo'n oud zeediekje. Maar als het goed is, dan is juist dat daar alweer een nieuwe zeediek online is. Maar daar weer achter leidt alweer een nieuwe, nog hegere zeediek. Op de kaart is dat ik waarom vinden. Dit ben oude zeedieken en er ben heel iets weer nijeren bijbouwd. Je kan zien dat het nou nog altijd zou werken. Want zo stadig gewoon leidt aan deze kant van de zeediek hier alweer een aardig stuk land. En daar zoe weer een dik omheen een lijn willen kennen. Het Friesland nog een stukje groter. Ont een ierenstrietig verlien gier dat ik sa. De meesten die in haar best om het Nijland zo vlug als mogelijk droeg en broekbaar te maaien, zodat ze er weer jirpels of gas op groeien lieten konden. Maar stadig gewoon wien er hield iets meer mensen die zijn: ho maar, we gaan nou wel genoeg land. Let dus om dit naaiste stuk land maar geen dik meer bouwen en maakt je er maar een mooi natuurgebied van. Dat is ommers ook belangrijk. Zo krijgen de vogels en de planten een prachtig naaist stuk land van huis. Zo komt het dat om dit naaiste stuk Friesland heen geen diklijn is. We kunnen weer mooi naartoe komen. Eens krijg een beetje zat het vroeger weer. Met mooi waar kent veder rennen. En bij storm rent toen de wetter. Het Noorderleeg heet het jere. En dat is eigenlijk een hele logische naam, want dit land leidt aan de noordkant, de boppenkant van de zeediek. En het land leidt leeg.
Hier vlak onder de zeediek bij het Noorderleeg had vroeger een grut verneemd kleester stien, Mariëngaard. Van het kleester zelfs is spietig genoeg niet het oerbleun, maar wat we wel weten is dat er belangrijke, fromme monniken wennen ha. Een van de monniken droeg een mysterieus gouden klokje bij hem. Wat dat ding koe of dier, dat wist eens geen, maar dat het magische krachten hier, dat wie wel duidelijk. De monnik wie zo zuinig op het klokje dat geen één oors het eer onrijtje mocht. En doet de deergier nam er het meis in graf in. 100 jaren had het klokje in de groenlijn. De meesten in de buurt wisten heel krek waar het lei, maar geen één dwar het op te graven. Want er een man wie die zo nieuwsgierig waard dat er bij joentijd, wils net in hem schenkoe, naar het graf ging en mij een scheppen in de groen begon te graven. Mij een soort leien dolde er in de zwieren kleigroen om, maar hij kon niet het vinden. Op het laatst hield er een gat zo grut dat er de zelfs in steen kon. Maar nog heel tijd liep er niet in de groen te zitten. Hij houdt even stil om uit te reizen. Het wie tol woorden. Alle meesten lijn al op bed. Het wie deer stil in het veld. Zo stil dat de man even zijn adem inhoudt om de stilte jaren te kennen. Hij harke. In de verte jerde er een sjerketoer, tol woeren slaan. En daarna waart het weer stil. De man bukte om zijn scheppen te pakken om verder te graven. En doe jij er het. Heel licht klonk het tikje van een klokje. Dat kon het missen. Tik, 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 tik. Heel voorzichtig begon de man verder te scheppen. Hij wou het klokje geef opgraven. Hij lei op een knibbels in de koele. Maar doet er oer de ronen van de koele kiepen, sloeg de schrik hem om het het. Oer het laan zag er een wit skinsel op hem aankomen. Of dat roen of zweefde, dat kon er in de gauwgiet net rjocht gewaar worden. Maar het lieke als kwam het rjocht op hem aan. De man joeg een gil, skeert het gat uit en zet het op een draven. Hij bruts hem de bonken, haar sa hut draafde er. In een haast vergeet er zijn scheppen. Nog 1 keer zeeg er om te zien dat het skinsel net achter hem aankwam. Hij zeeg niet, maar hij bleun draven. Draven. Draven! De kluten vliegen van zijn klompen. Hij draafde door ekens en dwestrog sletten jocht op hoezoon. Gelukkig wie het skinsel net achter hem aankwam. De man kon maar min sliepen na dit avontuur. De orenmoons moeden we weer om zijn scheppen op te heljen, want net iemand mocht weten dat hij naar het klokje groeven hier. Heel voorzichtig zocht er het plak weer op. Maar er wie hielendal niet meer waarom te vinden. Het laan leidde er kreksa vredig heen als altijd. En op het plak dat er groeven hier groeide weer gewoon gas. De scheppen wierden niet meer. Hij kon het klokje net meer tikken jaren en van het witte skinsel wil hielendal niet meer waarom te vinden. De man begon zuiver te twijfelen of er wel west hier de aroene nacht om tolen voeren. Maar hij nam hem hillig voor dat ik nooit weer te komen bij donker. Hier is vast wel eens west, de Aarsluitdiek. Want kijk als de Middelzee dwest door Friesland heen roen, zo splitste de Zuiderzee Nederland in twaan. En alle plakken die aan de kustlijn, die waren heel tijd weer bedriegen door die zee.
in 1932, dat is, nou denk ik, krek voordat die Paken en Beppe binnen waren, had ze daarom de Aarsludiek online. Dat die drie grote voordeel. De plakken die on die Zuiderzeekustlijn, die gingen in één klap geen les meer van die zee. En een tweede, totdat die zee volle kalmer waard, konden de mensen naar land winnen. De polders. En de derde, de mensen die hier in het noorden wonen, die hoeven net met zo'n heel eind om te rijden als ze naar Noord-Holland daar wonen. Zo'n tijd heet het ik niet meer Zuiderzee, maar IJsselmar. Bij de IJsselmarkustlans zult nog altijd de zeedieken lezen, maar die ben minder heeg als bij de zeelans. En nou de zee net meer zo gevaarlijk is er heerlijk bootje aan het strand of in het wetter. En er zijn nog altijd prachtige oude zeehavenstedjes te vinden. Like als Makkum. Warkum. Hielpen. Starum. En de Lemmer. Sabbersjoen bij die zeedieken is de belangrijkste uitvinding van Friesland. Het zijn in het Westwien, dan zoen wij nou nog maar allen op zo'n lied sterpgeweien matten. Nou, dat wordt krap met zo'n volle meesken. Maar er zijn zelfs volle meer belangrijke uitvindingsdieren. En daarover hebben we het de oren keer.